from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Vandaag is de zomer van ZVL in Walsoorde. En we zijn vandaag bij de Vrijstaat Walsbee. Dus ik heb mijn paspoort maar even meegenomen, anders komen we misschien niet binnen. Nou goed, nu is dat een grap dat het een vrijstaat is. Maar degene die hier runt, Austin Lyon, die doet hier van alles. Zoals het restaureren van boten. We spreken hem in zijn zelfgebouwde loods. Ja, wat jachten. Hoofdzakelijk klassiek. Dit is een schip waar we zelf aan bezig zijn. Hiernaast, dat is in de jaren 30 voor een klant. En daar zie je eigenlijk nog verschillende houten jachten. Een Schotse McCroer en nog een houten tweemaster die eigenlijk op een nieuwe eigenaar staan te wachten. En dan restaureren wij ze in opdracht, zeg maar. Ja, hoe is die passie zo ooit een keer ontstaan? Omdat ze gewoon technisch dusdanig mooi gebouwd zijn. Dat eigenlijk vandaag de dag niet meer kan. En niet dat dat ermee te maken heeft, maar het is gewoon allemaal dusdanig mooi gemaakt. Er is niet op een paar manuur gekeken. En dat is gewoon heel mooi om te zien, die houtverbindingen en hoe dingen zijn bedacht en daarna ook uitgevoerd. Ja, en Walsbee is eigenlijk veel meer dan alleen het restaureren van boten. De partner van Austin, Connie, die heeft hier namelijk een vintage shop binnen. Tijd om daar eens een kijkje te gaan nemen. Het is een beetje een aanvulling op de oldtimers. Dat mensen die in een oldtimer rijden, dat die ook een beetje gekleed zijn. Zoals de tijd van de oldtimer is. Zo is het eigenlijk begonnen. Maar in de tussentijd heb ik ook gewoon heel veel andere kleding. Dus ik heb van alles hangen. Veel komt uit Engeland. Omdat het hier steeds moeilijker wordt om echte oude vintage te vinden. In Engeland is dat nog wel het geval. En ik ben alleen maar zaterdags open. Dus het is heel specifiek. En met het sluiten van het laatste café op Walsoorde hier in 2004 is het gezellig samenkomen verplaatst naar het havengebied. Dit is eigenlijk de nieuwe verzamelplek. Het is wel de openingstijden zijn beperkt. Maar goed, iedereen is welkom om hier vrijdags en zaterdags een pintje te komen drinken. En er wordt best wel gretig gebruik van gemaakt. En vooral in de zomeravond. We hebben nu pas buiten een terrasje gecreëerd met wat bloembakken en wat mooie parasols. Dus dan eigenlijk in de vrijdag en de zaterdagmiddag zijn heel veel mensen die gewoon lekker buiten zitten. Om even de laatste nieuwsjes bij te praten. Dit was hem alweer, aflevering 11 van de zomer van ZVL. En dat vanuit Walsoorde. En wat een leuke dag was het, hè? Het was een topdag gewoon. En zo'n mooie ontvangst hier bij Walsbee, waarop we hier vooraan zitten. Mooie locatie. Zeker. Morgen doen we het nog een keer, dan vanuit Heikant. Hopelijk zien we je dan tussen 9 en 12 op de radio. En s'avonds uiteraard weer op tv. Graag tot dan!